Honderden mensen bij het gemeentehuis, een hele soort peteren, maar uiteindelijk sluit het college van Dantemadiel de subsidie van 1 miljoen euro voor MFC Mierskip van Waarden in. Onderjochte doch nog blikken naar de uitspraak van de bestuursrechter. De voorzitter van de stichting hoe zij de uitspraak belibben hebben. We zullen begrijpen dat we natuurlijk enorm inham zijn bij deze uitspraak. Een god in de lucht. Ja, in zekere zin wel, maar ik ben toch enigszins voorzichtig. Omdat natuurlijk er wel is dat het college nou een zet is. Wij hopen dat het college eigenlijk de dialoog met u ziet in plaats van in een eigen beroep te gaan, maar dat maar we even afwachten. Door het inhouden van de subsidie is er nog heel tijd net begonnen met het bouwen van het nieuwe MFC. Nevens de stichting is er net goed genoeg naar alternatieven zoeken als binnen die hingenbleun. Daarnaast is er onder het college een streekluts door de subsidie altijd de wilwest om aan de slag te gaan. Wij zien nog steeds die alternatieven. De gemeente hoeft net maar 1 keer 1 miljoen op de kleed te leggen. Ze kan ook zeggen dat stichting met Jim dat die het lenen kennen. En wie jou eerlijk de rente en de oorlog, dan gaat het natuurlijk om relatief lietse bedragen per jaar. Ja, en in relatie tot mogelijk de fusie met Noord-Eerst, lezen er misschien ook nog wat opties van de gemeente om wat te bezuinigen. De bezuinigingen binnen in elk geval in beide gemeenten nodig om de holop op de wetter te houden. De grootste oppositiepartij in de gemeente Dantemadiel, het CDA, hoe de hele gang van zaken in het MFC Mierskip dossier. Nou, wij zijn altijd heel kritisch geweest op het feit dat de subsidie veromlutsen was. Wij hebben als voltallige reëert oppositie en coalitie in 2017, maar ook in begin 2019 de subsidiebedragen beschikbaar steld. Daar winnen wij, maar ook het dorp van Waarden ook griezelig blij mee. Wij zijn echt verrast en we vonden het tieren spietig dat op een gegeven moment de subsidie veromlutsen was. Het had ook iets met betrouwbaarheid van het bestuur te maken. En daar ben we heel kritisch op geweest. En net vanneer hebben wij ook met de FNP en de VVD een motie van afkeuring doen onder het college op dit dossier. Verantwoordelijk wethouder Gerben Wiersma, die deal uitmaakt van het college, joeg om dat hij schrokken is van de uitspraak van de rechter. Het college zal eerst met juristen de uitspraak bestuderen. Verder woont zij nog net inhoudelijk reageren. Voorzitter Dijkstra is in elk geval al wel duidelijk over de toekomst. Maar wie A zijn, wie zijn B. En dat is de rechterlijke uitspraak tot gevolg dat het alsnog die subsidie er komt. Dan zullen we de hand kunnen oppakken en dan zullen we er alles aan doen. Of alleen nog of mijn oren mensen werden en die vrijwilligers zijn er ook nog steeds om toch te zien dat we Veen Waarden, zoals het vroeger het project hier Veen Waarden, voor u te helpen kennen.